De nasleep van de grote NAVO-top, de dominantie van Big Tech in het mediadebat, onder andere daarover. En waar gaat het heen met onze pensioenen? Leerlingen van het Grootjes College hier achter me, die gaan het allemaal vragen aan. Bijvoorbeeld Lisa Brugge, zij is hoogleraar aan de Universiteit van Maastricht, directeur van Netspar, weet alles van die pensioenen. En de leerlingen kunnen ook in de slag met Jeroen Leenaars, Europarlementariër van het CDA hier in het Europees Parlement. En als het dan gaat over de media en over die discussie, bijvoorbeeld over de NAVO-top, dan kunnen we terecht bij Tom Evers. Hij is hoogleraar van de Universiteit Gent en weet ook hoe we dadelijk viral kunnen met deze aflevering van Avondgasten Europa. Van harte welkom dus vanuit het Europees Parlement in Brussel, waar er nog nagesproken wordt over die NAVO-top in Den Haag. En er nog even gebabbeld wordt over, hoe moeten we het dan gaan betalen? En wie financiert dat uiteindelijk? Voor Brussel is dat een nieuwe discussie. Voor Brunsum in ieder geval goed nieuws, want daar is het hoofdkwartier van de NAVO. En met die financiering zijn ze niet langer afhankelijk van de grillen van een Amerikaanse president. Dus na 1967 kunnen we nu op de korte termijn ook voorlopig nog even verder in Parkstad. Als ik nu kijk hoe deze basis de hele oost- en noordgrens van Europa aanstuurt, inclusief het hele verhaal rondom Oekraïne, dan zijn wij hier heel erg belangrijk en weten heel veel mensen waar Brunsum ligt. Let us stay focused on what for 76 years has been the key to NATO's success. Our unshakable unity. And our mutual confidence that we can always count on one another. Hoe belangrijk is het NAVO-hoofdkwartier voor Brunsum? Dat is heel belangrijk. Niet alleen militair gezien of vanuit defensie gezien, maar ook sociaal-economisch is het heel belangrijk. Er werken ongeveer 12 tot 1300 mensen, ook vanuit onze regio. De economische spin-off is 20 miljoen direct per jaar en 100 miljoen indirect per jaar voor de hele Parkstadregio. Dus het is van enorm belang dat wij hier die NAVO-basis hebben. En ook de integratie die het heeft meegebracht van de mensen van de verschillende nationaliteiten in onze Parkstadregio, en met name ook in Brunsum, is heel groot. Ja, de plaatjes dus vanuit Den Haag en vanuit Brunsum. Eerst even een welkom aan Jeroen Leenaars, Tom Evers en Lisa Brugge. Maar met jullie permissie ga ik eerst even naar de leerlingen van het Grootjes College. Want Vince, we kennen natuurlijk allemaal het hoofdkwartier in Brunsum, een van de 3 hoofdkwartieren van de NAVO. Ja, die andere zitten in Napels en in Norfolk. Maar er is ook een NAVO-depot. Daar heb jij stage gelopen in Kerkrade. Wat is daar eigenlijk? Ja, klopt. Ik heb er stage gelopen. Het is alleen niet in Kerkrade, het is in Eigelshoven. Maar dat maakt niet uit. Het is eigenlijk een opslag van het Amerikaanse leger. Het heet Army Preposition Stocks. En eigenlijk wat er gebeurt is dat er gewoon voertuigen, maar ook materiaal van het Amerikaanse leger komt daar binnen. En het gaat ook weer weg als er bijvoorbeeld een oefening is of dat soort dingen. Ja, was een beetje een leuke stage? Ja, dat was op zich wel interessant. Heb je nog iets kunnen schieten? Nee, of dat rijden? niet helaas. Nee, ook niet. En wat heb je gedaan? Wat was de stage? Ik heb bij verschillende afdelingen stage gelopen. Dus bij warehousing, dat soort dingen. En dan moest ik gewoon meelopen. Soms mocht ik ook dingen doen. Maar het lag er een beetje aan welke afdeling het was. Ja, super. Fijn dat je in ieder geval je verhaal hier vertelt. En dan is dat in ieder geval ook al bekend. In Eigelshoven, dus inderdaad Kerkrade, die basis, dat Amerikaanse depot. Jeroen Leenaars, hartstikke fijn dat u er bent. We zitten eigenlijk midden in de discussie over die defensieuitgaven. Gaan er grote kansen ontstaan, anders dan de militaire industrie voor Nederland? Ja, natuurlijk. Want er gaat enorm veel extra geld geïnvesteerd worden in defensie, in heel Europa, in alle NAVO-lidstaten. Als je kijkt voor Nederland, als je naar 5% zou gaan, dat zal al een extra investering van bijna 20 miljard per jaar zijn. En het is ook belangrijk om ervoor te zorgen dat dat goed terechtkomt. We hebben in Limburg daar ook heel veel kansen voor. Limburg heeft een strategisch akkoord getekend met het ministerie van Defensie, met een hele belangrijke plek voor de fabrieken van VDL, met een hele belangrijke taak voor Brightlands als het gaat om slimme materialen. Dus het is ook vooral zaak om daar nu op voor te bouwen en dat snel te doen. En ik hoop ook van harte dat het feit dat we nu in Nederland geen regering meer hebben, of in ieder geval een demissionaire regering, dat het er niet voor zorgt dat we nu weer een paar maanden stil gaan zitten. Het is heel belangrijk om meteen de volle bak door te pakken nu. Ja, we kunnen even kijken naar die Limburg Defensieagenda die dus inderdaad afgelopen april formeel tot stand kwam. Nou, wat je ziet is dat de situatie qua vrede en veiligheid in de wereld wel drastisch veranderd is.
Wat je ziet is dat daar het ministerie van Economische Zaken en Defensie en de provincie Limburg, het hele college daar samenwerken om te kijken of we daar toch met elkaar vooruitgang kunnen boeken. In die hal bij VDL, dat is een bestaande locatie waar de elektriciteitsnetwerken liggen, waar ook de vergunningen zijn. En dan moeten daar nog steeds natuurlijk wel dingen gebeuren, maar je kunt een heleboel stappen al overslaan. En vandaar dat we daar ook zoveel prioriteit aan geven. Maar we hebben het niet over duizenden drones, hè? We hebben het over tienduizenden tot misschien wel honderdduizenden drones per jaar. Nou, hoeveel banen dat moet gaan opleveren, dat moeten we nog gaan zien. Maar reken er maar op dat het over heel veel banen gaat. Ja. Jeroen Leenders, u waarschuwt, u zegt van ja, Nederland moet wel doorpakken nu. Hoe steken ze de vinger op hier in Europa? Nou, dit is allereerst met Nederland natuurlijk. Ik denk ook dat vanuit Europa gezien wordt dat we een aantal regels zoals we die hebben in de landen in Europa, maar ook in Europa zelf, veel te moeilijk zijn om snel projecten aan te vangen. Je hebt in heel veel landen, als je een munitiefabriek wil bouwen of als je een dronefabriek wil bouwen of wil starten, zit je soms jaren in allerlei vergunningsverleningsprocedures vast. Dus vorige week is ook hier in Europa een versimpelingspakket gepresenteerd, waardoor we vergunningen uiterlijk binnen 6 maanden kunnen afgeven voor dit soort projecten. En daar moeten we nu gebruik van gaan maken. Anders kunnen we nog jaren blijven praten. Maar je ziet aan de frontlinie tussen Rusland en Oekraïne zie je tienduizenden, honderdduizenden drones die daar de frontlinie bewaken. De oorlogvoering zoals we die van het verleden kennen, die bestaat niet meer in deze tijd. En wij krijgen in Europa met moeite een paar duizend drones gefabriceerd. Daar moet verandering in komen, dat moet snel en daar kan Limburg een belangrijke rol in spelen. Ja. Als u het heeft over die financiering, onder andere van dat soort projecten. Ik kom nog even bij Lisa Brugge. Want natuurlijk, we weten dat veel pensioenfondsen ook geld steken in dat soort projecten. Maar dat er ook voor heel veel fondsen de beperking geldt voor niet bijvoorbeeld in de wapenindustrie. Is dat nog een probleem? Dat kan een probleem zijn. Dus even afhankelijk probleem voor wie en waarvoor. Voor dit soort projecten. Daar zal inderdaad ook wel natuurlijk geld vanuit de pensioenfondsen in geïnvesteerd worden. En tegelijkertijd hebben zij ook bepaalde beleggingsovertuigingen. Vragen ze natuurlijk ook altijd bij hun deelnemers uit. Bijvoorbeeld hoeveel risico ze willen nemen. En er zijn een heleboel factoren die uiteindelijk meewegen in hun beslissing waar ze in investeren of niet. Je hoort wel de laatste tijd wel vaker dat daar discussies over zijn. Welke rol de pensioenfondsen ook daarin gaan spelen. Ja, bij de Europese Investeringsbank natuurlijk speelt het ook. Concreet gezien, welke bedrijfstakken in Limburg zouden nog van kunnen profiteren van deze ambities? Nou, ik denk, als je kijkt naar wat op de VDL en Brightlands kan, daar kan al heel veel. En ik denk, naar analogie van wat we net gehoord hebben, ook van de burgemeester van Brunsum, er zijn 20 miljoen directe economische bijdragen, maar 100 miljoen indirect. Als je kijkt naar toeleveringsketens, naar personeel, naar zijactiviteiten, kun je door het focussen van een aantal kerncentra in Limburg, rond VDL en Brightlands, kun je een hele toeleveringsindustrie ook in Limburg en de omgeving behouden. En daar zit denk ik de enorme winst voor onze provincie. Ja, ik ga even naar onze mediadeskundige aan tafel, Tom Evers. Want dat was natuurlijk wel super interessant, rond deze NAVO-top. Als je kijkt naar de verslaggeving, de nieuwsgaring. Zijn er nog dingen opgevallen? Ja, het wordt voor een stuk als een spektakel gebracht. Hè. Er zijn twee lijnen die samenlopen. Eén, de 5%-norm. Ook in België is dat al een tijdje een issue. Gaan we dat halen? Is dat een zot idee? Is dat geen zot idee? Moeten we dat doen? Ja, dan nee. En dan heb je Trump natuurlijk, die daar een beetje olie op het vuur gooit. En iedereen voor een stuk in het gareel doet lopen. En die twee dingen samen maken eigenlijk dat het één groot spektakel is. Maar net daarom denk ik dat het ook in de media komt. Want een normale NATO-top haalt zoveel media-aandacht niet. Denk ik. Ja. Het circus heeft misschien ook wel de feed gehaald van de leerlingen van het Grootstisch College. Gaan we naar Siem. Jij volgt onder andere ook het nieuws, weet ik, van je docenten maatschappijleer. Kijk je het journaal of op een andere manier? Nee, het journaal volg ik zelf niet. Ik volg het nieuws vooral via social media. Denk dan bijvoorbeeld aan TikTok en Instagram. En dan komen om de zoveel, hoe noem je dat, posts komt dan weer wat bijvoorbeeld van NOS voorbij. En als er iets mij dan interesseert, dan zoek ik het wel nog verder uit hoe het nou allemaal zit en zo. Ja. En heb je dan ook bijvoorbeeld het spektakel, zoals Tom even zegt, in Den Haag meegekregen? Met Trump en met Rutte en met Schoof en met Maxima? Of heeft dat de feed niet gehaald? Jawel, die berichten komen ook wel voorbij. En ook bijvoorbeeld dat Trump bij de koning dan was. En ook dat Trump met meneer Wilders heeft gesproken. En zo'n dingen komen wel allemaal voorbij, maar daar ga ik niet echt verder op in. Zeg maar. Ja, maar wel veel Trump.
Ja, veel druk. ja, dat is wel duidelijk. Goed, ik kom bij Tom Evers, want daar gaat het natuurlijk over. Hij heeft een boek geschreven, ik heb het hieronder liggen. De mediamachine, onder andere over de oude en de nieuwe media, de klassieke en nieuwe generatie media, laten we het zo zeggen. Dit is op zichzelf wel een goed voorbeeld natuurlijk van zo'n discussie over die 5%-regeling. Hoe gaat dat dan? Alle gedoe in Den Haag, Trump die daar heel dominant is. We hoorden dat Wilders de feed ook gehaald heeft. Wat kunnen we ervan leren? Wat kunnen we ervan leren? Dat nieuws eigenlijk heel vaak via sociale media, via digitale platformen wordt verspreid en geconsumeerd. Steeds vaker. Niet alleen jongeren, ook niet-jongeren, als ik mag zo catalogiseren. En dat dat natuurlijk een bedreiging vormt voor klassieke media. Zij voelen zich steeds meer een beetje... wat is onze plaats? Ze moeten een plaats weer gaan zoeken. En aan de andere kant natuurlijk heel veel nieuws dat via die platformen komt, die vooral via algoritmes tot ons komt. Die platformen die beslissen niet zelf welk nieuws voor ons gebracht wordt. Als we hier starten met dit thema, dit is omdat journalisten dat zelf gekozen hebben. Als wij straks op Insta of TikTok iets zien, is dat op een computer, een artificieel intelligent systeem, een algoritme dat voor ons heeft gekozen. En die algoritmes die werken natuurlijk op een manier, die kunnen grotendeels op twee manieren werken. Die kunnen aan de ene kant werken op ons profiel, zaken die wij interessant vinden. Ik vind voetbal interessant, politiek, dus ik krijg al die dingen ook. En dat gaat het algoritme mij dingen geven wat ik al weet. Die weet ook mijn politieke voorkeur. Dus je wordt eigenlijk voor een stukje versterkt in wat je al weet en denkt. Dan leidt dat tot die echokamers, de filterbubbels. Maar aan de andere kant, dat algoritmes zijn natuurlijk heel erg, hoe zou ik het zeggen, heel goed voor nieuws of informatie dat populair is. Dus dat zijn dan de algoritmes gebaseerd op populariteit. En die gaan dus content dat al vaak gedeeld wordt en geliked wordt en waarop gecommentarieerd wordt, nog meer gaan pushen. En we zien dat fake news, of in elk geval ook nieuws, dat vrij controversieel is. Waar het niet altijd zwart-wit is, maar eerder wit of zwart, dat heel hard wordt geduwd. En het probleem daarbij is dat er heel veel informatie die niet in die plooien valt van die algoritmes, tussen die plooien valt, zeg maar. En dat is vaak content die maatschappelijk belangrijk is. Als we het straks hebben over begroting of pensioenen, dat zijn wellicht niet de meest sexy dossiers, maar die zijn misschien zelfs nog belangrijker dan dat Trump naar Den Haag komt. Ja. Eerst even het puntje over dat conflict als verdienmodel, waar we het hier aan tafel nog wel eens over gehad hebben. Die algoritmes die werken dan zo dat hoe meer commentaar, hoe meer likes, hoe vaker een bericht gedeeld wordt, hoe meer het ook uiteindelijk in de feed van veel mensen verschijnt. Hoe kijkt u daarnaar? Ja, voor een stuk is dat een bedreiging natuurlijk. Als degene die je luidst roept, het meest gehoord wordt, dat is niet noodzakelijk verhelderend voor het debat. Maar goed, dat is ook content. We moeten ook aanvaarden dat die bestaat. Maar wat ik daarnet op hint, er is zoveel informatie die eigenlijk zijn weg niet meer vindt. En ik denk dat we daar moeten over waken dat informatie die misschien niet altijd sexy is of die niet populair is of geen groot bereik haalt, maar waarvan we wel als maatschappij vinden dat dit belangrijk is, dat die ook voor een stuk gepusht wordt in die algoritmes. En dat kan, ook al hebben we vandaag eigenlijk geen zicht op hoe die algoritmes van TikTok en Instagram en Google werken. Dat zijn allemaal zwarte dozen, zeg maar. Ja, toch moeten wij proberen om daar hier en daar wat tweaks in te creëren, zodat die dingen wel tot ons kunnen komen. Hè. Ja. Er is een Europese richtlijn audiovisuele mediadiensten. Jeroen Leenaars, is daar ruimte om dit soort initiatieven, maatschappelijk relevante onderwerpen, voor het voetlicht te krijgen? Maar dat is denk ik lastig om dat vanuit die richtlijn te gaan doen. Ik denk dat ook vooral een taak in dit geval is van de lidstaten zelf. Maar waar je het over de gevaren hebt van het gebruik van algoritmes en de verstorende werking daarvan, of van de content die geplaatst wordt, daar hebben we natuurlijk andere wetgeving voor, zoals de DSA. Waarbij eigenlijk voor het eerst in de geschiedenis van wetgeving in Europa ook vastgesteld wordt dat sociale media-platforms niet alleen maar neutrale platforms zijn. Dat is altijd het argument van ook in hun lobby hier van maar wij zijn niet verantwoordelijk wat er op ons platform geplaatst wordt. Wij leveren techniek en vervolgens is het aan mensen zelf. Wij zijn daar niet verantwoordelijk voor. En Europa is eigenlijk te lang wat mij betreft in meegegaan door te zeggen oké, maar dan doen we het met een aantal vrijwillige code of conduct en dergelijke. Nu met die DSA is gewoon heel duidelijk.
wat offline verboden zou zijn, is dat online ook. En de eerste zaken liggen nu voor. De eerste processen worden gestart tegen bijvoorbeeld X. Voor wat betreft de manier waarop bepaalde nieuwsberichten wel of niet gepusht werden in die algoritmes. En het zal heel interessant zijn om uiteindelijk de uitkomst daarvan te zien. En als dat werkt en als die wetgeving stand houdt, dan heb je denk ik ook vanuit Europa een sterk instrument in handen om dit iets beter af te dwingen. Ja, maar het grote verschil ook dat eigenlijk bij kranten en bij tv-zenders die kunnen aangesproken worden op de inhoud. Distributeurs, zeg maar, zoals bijvoorbeeld Facebook of X, die zeggen van ja, wij zijn niet verantwoordelijk voor de inhoud, we gaan alleen over de verspreiding. Ja, maar als ik op straat in Maastricht een artikel uit de Limburger pak en er steeds achter je aanren om het in je gezicht te duwen, zouden we heel gek vinden. Terwijl dat is op sociale media eigenlijk precies wat er gebeurt. En daar zul je toch een manier moeten vinden om dat beter te reguleren. Ja. Hoe gaat zich dat ontwikkelen, denkt u? Ja, ik vind het in elk geval een heel goede eerste aanzet. Dat daar wellicht iteraties zullen moeten komen, dat spreekt voor zich. Maar het is goed dat Europa zijn tanden laat zien. Ik denk dat we veel te lang te laks geweest zijn naar de marktmacht van niet alleen Twitter of X of TikTok. Het gaat ook om andere marktplaatsen, online modus, winkels en dat soort dingen. Dus dat is goed. Ik denk dat we misschien wat meer nuance gaan moeten brengen in wat zijn die platformen. Nu wordt alles een beetje op hetzelfde hoopje gegooid. Maar ja, zij moeten dus maatregelen nemen om illegale en schadelijke content offline te halen. Kijk, voor een krant of een televisieomroep gaat het om relatief beperkte content. Bij YouTube of bij Facebook wordt elke minuut voor uren video gepost en noem maar op. Je kan het van je leven niet meer bekijken. Dus dat brengt wel wat uitdagingen met zich mee. Ik vermoed wel dat ze daar niet allemaal manueel zullen doen. Ook al gebeurt het ook manueel, voor alle duidelijkheid. Het moet een heel toffe job zijn om allemaal video's te bekijken. En dan zeg je nee. Ik denk dat je achter 3 dagen... dat ze mogen opnemen. Dus dat brengt wel wat uitdaging met zich mee. Het is heel makkelijk op papier, maar om dat te gaan implementeren wordt niet eenvoudig. Maar ik kijk ook uit naar de eerste rechtszaken ook die zullen gaan, die act zal aangevochten worden of wordt al aangevochten. En dus ja, de proof of the pudding zit altijd in ze hebben goede advocaten ook bij dat soort bedrijven. Ja, dus, kunnen ze even kijken van hoe ziet het er dan uit? Niet zozeer dat dit niet klopt, maar het is wel de vorm en het format dat vooral verschijnt in de feed van veel jonge en jongere, oudere gebruikers. Dit is bijvoorbeeld een recente bijdrage van Charlie Kirk. Okay, everybody, the Iranian military has officially launched 10 ballistic missiles to U.S. troops stationed in Qatar. Praise God, all 10 were intercepted and not a single U.S. troop died. Also, 1 ballistic missile in Iraq. President Trump has been navigating this quite well. In fact, he could potentially declare victory where he went after the nuclear program. No U.S. troops killed in the way. Ja, zo ziet dat er dus uit. En gaat viral, heel populair. Tom, even, het gaat natuurlijk ook wel over de vorm. Maar het is ook wel gewoon een aantrekkelijke, hele directe manier van communiceren. Ja, dat zie je wel. Dat alles met digitale platform moet het snel behapbaar zijn. Visueel ook, vaak video. En ja, wat controversieel. Soms ook humor. Helpt ook altijd. Maar bon, er is geen succesformule. Om te bepalen wanneer content viraal gaat. Mocht dat bestaan, ja, dan diegene die formule uitvindt, ja, die gaat goede zaakjes doen. Ja. Interessant punt in uw boek is, u zegt van eigenlijk die nieuwe en die oude media, die komen bij elkaar in de sport. Ja, sport is maar één voorbeeld ervan. Ik predik nogal het adagium. We zeggen wel vaak, media verandert snel. En dat klopt ook voor een stuk. Maar veel van die nieuwe dingen die lijken soms toch wel heel hard op de oude dingen. Als we kijken naar televisie, we hebben in de jaren 70, 80, we keken via antenne. We kunnen ons dat niet meer voorstellen, via antenne. Dan is de kabel gekomen in Vlaanderen, in Nederland. De 2 kabelregels bij uitstek. En nu is er zoiets als het internet. En wat zie je eigenlijk? Dat de manier waarop wij televisie kijken, dat verschuift. Maar wat wij kijken, ja, dat verschuift ook voor een stuk mee. En sport is er natuurlijk een mooi voorbeeld. Die streamingplatform Netflix, toen die in 2007 op de markt kwam, het eerste dat die zei, wij zijn on-demand
dus niet live. En we gaan nooit van ons leven reclame uitzenden. Want dat is voor televisiezenders. En wij zijn alles, maar geen televisiezender. En nu die ontwikkeling is, Netflix brengt live, koopt ook sportrechten, toont ook sportdingen. Onlangs een deal gesloten met een Franse televisieomroep om live te brengen. En ze brengen reclame. En je ziet eigenlijk dat het oude televisiemodel was nog zo slecht niet. Want ze kijken allemaal naar die technieken die voor 50, 60 jaar vrij succesvol geweest zijn. Maar het zal natuurlijk een beetje anders zijn dan vroeger. Hè. Maar die dingen komen heel sterk overeen. En bijvoorbeeld in sport, ja, kijk, wat we vandaag zien is dat de klassieke media, de telecomoperatoren, de Ziggo's, de KPN's en de televisieomroepen, dat die steeds minder bereid zijn om die zware investering te dragen in sportrechten. Vandaag, of deze periode, is ook het wereldkampioenschap voor clubs, voetbal. Wordt bij ons op The Zone uitgezonden, een streamingpartij. En in Nederland ook. Het is een wereldwijde deal, omdat niemand geïnteresseerd bleek. Dus waarom is niemand geïnteresseerd? Ja, omdat die klassieke operatoren die zien ook hun abonnementen dalen. Omroepen die zien hun reclameinkomsten naar beneden gaan. Dus ja, nieuwe spelers komen op de markt. En de rechtenhouders, dus de eredivisies en dergelijke meer, de FIFA's, die hebben jarenlang kunnen kapitaliseren, zeg maar, op die toename van concurrentie via al die nieuwe technologieën die er kwamen. En wat we vandaag zien is dat wellicht die concurrentie steeds minder zal worden, omdat de klassieke spelers die boot langs zich zullen laten passeren. Ja. En op termijn gaan we denk ik zien dat die waarde van die sportrechten zal dalen. Ja. Uw punt in het boek is ook van het gaat niet zozeer, of tenminste inhoud blijft belangrijk natuurlijk, maar distributie, verspreiding, eigenlijk dat is cruciaal. Is er binnen die context, met die hele grote partijen die zo dominant zijn op die verschillende platforms, is er dan nog wel hoop voor regionale media zoals L1 of De Limburger? Er is altijd hoop, hè. Hoop doet leven. Kijk, content is king, maar distributie is king kong, zoals ze zeggen. Dus dat is belangrijk. Het gaat ook om die algoritmes. Zij beslissen wie wat te zien krijgt. Regionale media hebben het steeds minder makkelijk, om niet te zeggen moeilijk. Ook reclame dat achteruit loopt, minder kijkers. En dus zie je daar een aantal overnames, lokale kranten die verdwijnen. Ik denk dat heel veel van de oplossing zal moeten zitten in het samenwerken met elkaar. Maar goed, er zijn ook grenzen aan samenwerking. Dat gaat ook niet alle problemen oplossen. Maar wat vooral belangrijk is denk ik, die nieuwe media die maken geen content. Google, TikTok, Facebook, die maken geen content. Het enige wat die doen is kapitaliseren op de risico's en de investeringen die gebeuren van een klassieke mediaorganisatie. Want zij zijn altijd de bron van alle nieuws. De hele nieuwscyclus start met klassieke media. En ik denk dat het belangrijk wordt om daar een stukje mee te kunnen krijgen van de inkomsten die geworven worden door die grote platformen. Een stukje prominent te blijven in die grote platformen. Maar daar bestaat uiteraard geen deus ex machina. Dus het wordt moeilijk voor klassieke media, maar we moeten klassieke media denk ik beschermen. Niet omdat ze er al 50, 60 jaar bestaan, niet vanuit die logica, maar wel als zij niet meer zijn, wie gaat ons documentaires brengen, wie gaat cultuur brengen, wie gaat jazz op de radio programmeren. Natuurlijk ook wel het punt dat op het moment dat er geen lokale en regionale media meer zijn, of dat die rol in ieder geval steeds kleiner wordt, zie je natuurlijk veel bij lokale zenders en kranten op dit moment. Wie controleert dan nog de gemeenteraad of de provincie, waar natuurlijk toch grote uitgaven worden gedaan als het gaat over WMO, als het gaat over jeugdzorg. Je creëert wat we noemen nieuwswoestijnen, waar geen of weinig lokale en regionale media zijn. En dan is er geen democratische controle. Goed, dat kan problemen met zich meebrengen. Het hoeft niet dramatisch te zijn, maar toch, dat is geen positieve evolutie, denk ik. Nee, maar u bent er wel redelijk laconiek over, toch? Ik ben altijd laconiek. Ja, laconiek. Ja. Kijk, het boek vertrekt puur vanuit die economische logica. Je kan een Hans-Ander verhaal schrijven met een maatschappelijk belang. Ik heb dat om bepaalde redenen niet te veel proberen aan te halen in het boek. Maar het is wel een probleem. Hè. Dus die media, dat zijn economische spelers, die klonteren ook samen. Hè. Daarom gaan een aantal Belgische bedrijven ook al die krantenmarkt in Nederland controleren. Dat is niet noodzakelijk een goede evolutie. Hè. Dat is concentratievorm, krijg je ook sterke spelers. En dat gebeurt omwille van een economische agenda, een kostenbesparing. Hè.
En het kan ten koste gaan van diversiteit en democratische controle. Anderzijds, als die kleine media niet opgaan in een groter verhaal, ja, dan kunnen ze misschien ook niet overleven. Dus het is soms een tweesnijdend zwaard. Ja. Maar minder media, minder controle. Dus dat wil ik dan even heel klaar zeggen, is geen goede zaak. Ja. Ja, Jeroen Leenders, hoe kijkt u ernaar? Ja, kijk, uiteindelijk, zoals Tom uitlegt, hij heeft het boek geschreven. Ik heb het niet gelezen trouwens, dat ga ik hierna doen. Vanuit de economische logica. En de vraag is of je naar publieke omroepen en zeker lokale omroepen vanuit die economische logica moet kijken. Ik denk dat het startpunt moet zijn, vinden wij het als samenleving belangrijk dat er op lokaal en regionaal niveau televisie gemaakt wordt, kranten gemaakt worden. En ik denk zeker voor een provincie als Limburg is dat cruciaal. Over een week begint het OLS. Ja, ik kan me niet voorstellen dat er een situatie zou zijn waarin je niet op L1 Radio kan volgen wie er misschiet. En dat is veel meer een belang van de samenleving dan een strikt genomen economisch belang. En daar moet je denk ik als politiek in Limburg en in Nederland voor staan. Ja, natuurlijk, maar de economische analyse is dan wel, als het gaat over de distributie, dat juist die lokale en regionale partijen het moeilijk krijgen tegen de hele grote spelers. Nee, zeker. En dan moet je dan ook gaan kijken hoe je dat kan oplossen. Maar het punt dat wij het belangrijk vinden dat regionale, lokale media er zijn, dat ze bestaan, dat die ook voorzien in een stukje vraag van de samenleving die misschien niet economisch tastbaar is, maar die veel dieper gaat dan dat. Ja. Ik ga even terug naar Siem met de vraag eigenlijk van in jouw feed zit daar ook een beetje regionaal en lokaal nieuws bij? Van bijvoorbeeld Grootjes in de rechtbank of Emma Kok? Of haalt dat jouw feed niet? Nee, ja, niet per se. Niet per se die twee dingen, maar bijvoorbeeld berichten van L1 en de Limburgers, die komen wel om de zoveel tijd voorbij. Maar dat is ook gewoon omdat ik die kanalen volg, zeg maar. Nou, we zitten er wel in, gelukkig. Ja, die zitten er wel. Oké, prima. Gaan we dat afsluiten? En gaan er is hoop. Inderdaad, ja. We gaan naar de pensioenen. Lisa Brugge, hartstikke fijn dat u er bent. Wat dat betreft. En ook wel goed dat we de jonge generatie aan tafel hebben deze dagen. Ja, helemaal fantastisch. Ik was wel een beetje teleurgesteld dat je zei dat het geen sexy onderwerp is. Want als je daar even over nadenkt, we hopen dat we allemaal heel lang leven, ook jullie allemaal. Ja, en dan heb je na je werkende leven heb je inkomen nodig en daar gaat pensioen over. Dus het raakt ons allemaal. Ja. Ik ga eens even een vraag aan Lulu. Ben je ermee bezig met de pensioenen? Denk je er wel eens over na? Ik ben er niet echt mee bezig. Ik ben gewoon meer bezig met gewoon mijn school en mijn werk. Maar verder denk ik dat je ziet er wel wat is voorbij komen overal, maar diep over nadenken, dat doe ik niet. Maar je werkt wel in de horeca, hè, dat weet ik. Dadelijk, vanaf je 18e ga je ook pensioen afdragen. Dan is eigenlijk vaker meer dan een kwart van de centjes gaat de pensioenpot in. Maar toch zit het niet echt tussen de oren. Ja, nee, ik denk daar gewoon niet over na. Ik ben blij met mijn loon. Ja, ben blij. Ja, nou, dat is in ieder geval wel heel erg goed. Dankjewel dat je dat in ieder geval wilde delen. Het is natuurlijk wel gewoon een interessant fenomeen, hè, dat we er gewoon pas heel laat over gaan nadenken. Ja, heel veel mensen eigenlijk pas toen ze richting de pensioengerechtigde leeftijd gaan, dat ze daar goed over nadenken. En dat is echt ontzettend jammer, want eigenlijk is het pensioenstelsel in Nederland heel goed geregeld, tenminste voor mensen die in loondienst werken. En als je gewoon eens op tijd gewoon heel af en toe eens even stilstaat van, goh, wat kan ik eigenlijk verwachten en is dat grofweg genoeg voor wat ik denk nodig te hebben? Nou, dan kun je gewoon ook met een gerust hart eigenlijk richting je pensioengerechtigde leeftijd gaan. Maar stel dat je pas met 55 een keer gaat kijken en je ziet ineens, is misschien toch een beetje weinig. Ja, dan heb je ook niet meer zo heel veel jaren waar je daar nog iets aan kunt doen. Nee. Dus vroeg kijken allemaal. Ja, en wat dat betreft is er een nieuw fenomeen, Future Self, waarbij u eigenlijk wil aanstippen van ja, als je daarnaar kijkt, dan is dat misschien toch wel een goede manier om ook de jongere generatie aan pensioenen te laten denken. Hoe werkt dat precies? Ja, nou, we hebben ten eerste heel veel onderzoek gedaan naar waarom denken mensen nu niet graag na over hun pensioen. Hè? Want als je het erover hebt, zijn ze het snel eens dat het belangrijk is. Maar toch gebeurt het niet. Wat het uitdagend maakt, is dat er een heleboel factoren zijn. Maar één belangrijke factor is dat we ons niet goed kunnen indenken in onze eigen toekomst. Dus in hoe wij er later uitzien, hoe ons leven eruit ziet en wat we dan nodig hebben. En dan
lijkt het bijna alsof onze toekomstige zelf een andere persoon is. Nou, daar ben je natuurlijk niet zo gemotiveerd om daarvoor te gaan sparen. En daar wordt voor een deel handmatig, maar voor een deel ook met filters, bijvoorbeeld in Snapchat. Dan kun je jezelf ouder maken. Dus dan krijg je al tenminste een idee van... Ja, voor ons wel wat dichterbij, hè, maar krijg je een idee hoe je daar met zeg maar 67 eruit ziet. En daardoor bouw je eigenlijk ook een soort van verbinding met je toekomst. En dat je dan ook realiseert, ja, maar daar moet ik ook ergens wonen en ergens van leven. Dus ga ik toch maar eens over mijn pensioen nadenken. Ja, we hebben zo'n filmpje eigenlijk erbij genomen. Dit is dan bijvoorbeeld zo'n transformatie van een hele jonge dame naar iemand die steeds ouder wordt. En waarbij je dus inderdaad kunt zien van ja, hoe gaat het dan precies? Hoe verloopt die transformatie? Ja, zo ziet het eruit. Lulu, heb jij het wel eens geprobeerd met zo'n Snapchat-filter om te kijken over 10 of 20 jaar? Dat zie je toch overal en dan ga je dat ook gewoon proberen, want daar ben je dan nieuwsgierig naar. Ja, maar het heeft niet geholpen om je over het pensioen te laten nadenken? Nee, want ik koppel niet per se oudere mensen aan pensioen. Oh. Dat is duidelijk. Nou goed, dit is dan inderdaad Future Self, zou wel eventueel een optie kunnen zijn. Ik vraag het u ook natuurlijk omdat er een rapport is uitgekomen van de Wetenschappelijke Raad voor het Regeringsbeleid, onder andere over de vergrijzing binnen Europa. En eigenlijk werd daar de alarmbel geluid. In Nederland pensioenen goed geregeld, maar de rest van Europa eigenlijk helemaal niet. En ja, daar kun je natuurlijk de schouders over ophalen als Nederland. Maar dat is niet zo slim, staat er in het rapport. Nee, dat klopt. Dus je haalt eigenlijk al aan dat het Nederlandse pensioenstelsel op zich goed geregeld is. Een bekende ranking scoren we de eerste plek wereldwijd. Ook als je kijkt naar de statistieken rondom armoede bij ouderen, is het weliswaar de afgelopen jaren gestegen, maar is Nederland wel een van de landen met het laagste percentage. Dus heel lang was dan ook het Nederlands vaak het idee van nou, top, wij hebben het goed geregeld. Elders in Europa niet ons probleem. Maar in het rapport zeggen ze eigenlijk dat het wel ook Nederland kan raken op verschillende manieren. Want andere landen, daar wordt eigenlijk de verhouding tussen de mensen die werken en eigenlijk dat pensioen voor de nu gepensioneerden moeten opbrengen, die wordt steeds kleiner. En die hebben niet zo'n kapitaalgedekt stelsel als we dat in Nederland hebben. Dus de werkenden moeten gewoon echt dat pensioen voor de gepensioneerden betalen. En als dit op een gegeven moment gewoon niet meer gaat, dan is bijvoorbeeld een van de manieren om het op te lossen om meer schulden te gaan maken. Want het drukt gewoon op de overheidsfinanciën. Als dan een heleboel landen in Europa dat gaan doen, dan gaat het wel ook macro-economische gevolgen voor Nederland hebben. Bijvoorbeeld kan er een enorme druk op de inflatie ontstaan. En via verschillende mechanismes kan het dus ook wel degelijk invloed op Nederland hebben. Ja, Jeroen Leenaars, herkent u de dynamiek? Ja, maar je wordt er al lang voor gewaarschuwd. Hè? Dat WR-rapport is heel duidelijk. In de komende 30 jaar gaat het aantal gepensioneerden in Europa verdubbelen. Ja. Dus het beleid, zeker voor de landen die niet zo'n tweede pijler pensioen hebben wat wij in Nederland kennen, maar alles via de begroting van sociale zaken, bij wijze van spreken, doen. Dat systeem wordt 2 keer zo duur, zonder dat er verder iets verandert. Dus daar moet je iets aan doen, omdat precies wat de professor zegt, als je niks doet en de overheidsfinanciën komen onder druk te staan, dat haalt ook de stabiliteit onder ons hele monetaire unie, onder de euro, raakt dat. En dat is heel gevaarlijk. Dus wij roepen ook altijd op, probeer zoveel mogelijk lidstaten in Europa aan te moedigen om zo'n Nederlands systeem in te voeren. Want op dit moment zijn er maar een stuk of 6, 7 landen die iets vergelijkbaars hebben. Die andere 20 zijn bijna volledig afhankelijk van of de staat of wat ze zelf privé sparen via privéverzekeringen. En dat is op de lange termijn gewoon niet houdbaar. Ja. Nog een Europees element natuurlijk. De grenswerkers hebben we veel mee te maken. In Nederland kun je mooi kijken van welk pensioen heb ik, van welke werkgevers, hoe telt dat op en wat hou ik dan uiteindelijk over. Maar als je over de grens hebt gewerkt, België, Duitsland, Nederland, dan is dat veel moeilijker. Zit daar nog perspectief in de nabije toekomst?
Ja, dat denk ik gelukkig zeker. Ik kom zelf natuurlijk ook oorspronkelijk uit Duitsland, dus ik weet er alles van hoe ingewikkeld het kan zijn. In Nederland hebben we dat platform mijnpensioenoverzicht.nl. Dus daar is inderdaad mooi inloggen en je ziet eigenlijk wat je bij alle werkgevers ooit hebt opgebouwd. En er is op dit moment een ontwikkeling dat heet ETS, European Tracking Service. En de bedoeling is dat je straks ook in kunt loggen en dan eigenlijk kunt zien hoeveel pensioen je als grensarbeider ook misschien in andere landen hebt opgebouwd. Nou, zoals je natuurlijk kunt bedenken, is dat technisch best wel lastig om al die informatie aan de achterkant op een goede manier aan elkaar te koppelen. Er zijn een heleboel technische uitdagingen. Dus voordat het echt zover is dat je echt gepersonaliseerd zeg maar, op jouw situatie kunt zien wat je krijgt, dat zal denk ik nog wel even duren. Maar die stappen die in ieder geval wel al gezet zijn en die ik ook echt van harte toejuich, is dat er in ieder geval al meer informatie komt over hoe is nu eigenlijk bijvoorbeeld het Duitse pensioenstelsel ingericht en waar kan ik eigenlijk terecht bij vragen of waar moet ik op letten. En in ieder geval al op dat stukje informatieverstrekking. Daar zijn in ieder geval nu al stappen gezet. Ja, Jeroen Leenaars, u heeft zich recentelijk natuurlijk nog bezig gehouden met onder andere de ongelijke positie voor het thuiswerken over de grens. Maar je heeft ook wel eens een proefschrift, volgens mij moet je even kijken, van Sander Kramer ontvangen. Die heb ik hier laten zien. Inderdaad. Ik kan me nog goed herinneren. Dat ging onder andere ook over dat fenomeen. Ja? Hoe is dat? Hoe leeft dat in Europa op dit moment? Heeft het prioriteit? Ja, het heeft prioriteit. Als je ziet zo'n ETS, een European Tracking System, dat is ontstaan eigenlijk vanuit een samenwerking van een aantal Nederlandse pensioenfondsen die daar ook vanuit de Europese Unie vervolgens subsidie voor gekregen hebben om dat als een soort van pilotproject te gaan ontwikkelen. Dus daar zijn we ook al, ik denk, 9 jaar mee bezig om dat te brengen waar het nu is. Dus dat is heel belangrijk. Je ziet dat er in Europa, zeker omdat er ook steeds meer mensen over grenzen heen gaan om te werken. De groep werknemers in Europa die in meer dan 1 land actief is, die wordt steeds groter. Dus daarmee wordt ook dit soort toekomstige problematiek in principe steeds groter. Dus daar wordt langs allerlei kanten naar gekeken. We gaan binnenkort, hadden we het net al even over, weer toe naar een herziening van de regels rondom pensioenfondsen die we vanuit Europa hebben. Daar zal ook de informatievoorziening aan deelnemers van pensioenfondsen een enorme belangrijke rol spelen, waarin je wil dat ze alle informatie krijgen die ze nodig hebben en tegelijkertijd dat het ook makkelijk leesbaar, helder is, zodat iedereen kan begrijpen hoe het ervoor staat. En dat zijn nog wel uitdagingen, maar het heeft zeker de aandacht hier. Ja. Tom Evers, hoe krijgen we deze belangrijke informatie nu in de feed van de Instagram van de kinderen van, of de leerlingen moet ik zeggen, van Grootjes College? Ik denk dat we paid posts gaan moeten doen. Ik denk dat we gaan moeten betalen aan Facebook om dit prominent te zetten. Ja. Kunnen we een TikTok-dansje doen dadelijk op het einde? Dat gaat het wel scoren. Ga nog even naar Vince. Hoe ziet de dag er nog uit? Wat gaan jullie nog doen? Volgens mij weer na een rondleiding door het parlement. En daarna dacht ik een lunch. En dan gaan we naar het Huis van Geschiedenis, ergens hier. Ja. En dan met de bus terug. En dan langzaam toch richting vakantie, want de zomer komt eraan. Ja. Prima. Hey, ik wens jullie heel veel plezier nog vandaag. Hartstikke dank voor je komst. En ook voor onze gasten natuurlijk, Jeroen Leenaars, Tom Evers, Lisa Brugge. Hartstikke bedankt. En nu zie ik weer na de zomer. We zijn er vanaf september weer. Dan met leerlingen uit de school in Venlo. Ik wens u hele fijne dagen, fijne avond. Dag.